Ja, wij van GroenLinks vinden inderdaad dat de gemeente wel moeite moet doen om clubs te ondersteunen, ook bij het aanleggen van kunstgrasvelden. Ook al vinden wij eigenlijk dat gras wel de voorkeur heeft, maar als bepaalde grasvelden heel erg intensief worden bespeeld, dan is het gewoon zonde als er niet gesport kan worden. Dus we zijn daar wat voorzichtig mee, maar we vinden wel dat de gemeente daar zijn best voor moet doen. Ja, zeker. Er is niks vervelender dan om allerlei wedstrijden te moeten aflasten, omdat de grasvelden allemaal verregend zijn. En we zien gewoon nu al bij AC hier, Nusgeest hier net naast, daar hebben ze allemaal grasvelden aangelegd. En daar hebben ze nu eigenlijk ook al spijt dat er niet één of twee kunstgrasvelden bij lagen. Ik heb in november nog samen met het CDA een motie ingediend om bij Dokkels een kunstgrasveld aan te leggen, omdat daar gewoon de grootste zorgen waren. En dat wordt nu geregeld. Dat gaat waarschijnlijk komende zomer gebeuren. Dus daar ben ik heel blij mee. En als dat op andere clubs nodig zijn, moeten we daar zeker naar kijken. We hebben zeker niks tegen kunstgras, maar het moet wel goed zijn. Clubs moeten in de gelegenheid worden gesteld om te kunnen groeien. En als dat betekent dat we door kunstgras een betere bespeling en betere benutting van de capaciteit van de velden hebben, dan moeten we dat zeker doen. Dat is voor ons een beetje een lastige stelling. Wij zijn in principe eigenlijk tegen het aanleggen van kunstgras. Wij willen, zoveel als dat kan, willen we eigenlijk gewoon gras. We begrijpen alleen wel dat kunstgras wel makkelijker bespeelbaar is, beter tegen de regen kan en dat soort dingen. En vooral als een club overeind wordt gehouden of zou kunnen worden gehouden door kunstgas, dan zouden wij daar in principe wel voor zijn. Maar wel onder echte district omstandigheden dat het anders niet zou kunnen lukken. De VVD vindt in ieder geval dat die clubs die gezond zijn en vitaal zijn, dat die zeker gefaciliteerd moeten worden. En hebben ze de wens dat de kunstgasveld erbij moet komen, dan zullen we dat ook zeker van harte aanbevelen. Bovendien vindt VVD dat er sowieso meer kunstgrasveld voor die succesvolle club zou moeten zijn, omdat ze dan in ieder geval meer wedstrijden kunnen spelen. Ja, het CDA is erg voor de breedte sport en voor het ondersteunen van verenigingen. Kunstgrasvelden horen daarbij. Het is breedte sport. Veel kinderen en veel senioren kunnen dan veel sporten. Dus daar zouden we zeer voor zijn. Daar moeten we in investeren. In het Leidse voetbal, maar zeker ook bij de hockey en bij de rugby. Dus meer kunstgras wat het CDA betreft.